Meer dan 5000 kuub bagger is de oranje periode uit het water hellen in de gemeente Dantumerdiel. Al jaren wien de vivers en de sletten in het dorp net skimmaken. Ze worden wel op die even hekkelen. Dat betekent dat de begroeiing eruit hellen wordt. Maar de bagger, de blubber, dat blijft er niet zitten. Nou, dan kregen de oranje periode best wel volle klachten over. En dat snap ik echt heel bord. Wat zijn die klachten dan? Nou, stjonksletten vooral. Echt, het stonk er uit, maar vooral warme dagen. Maar ook de vissen die boven de ogen komen en zo. Nou ja, we hebben wel een paar keer te keren met het waterschip een aantal ingrepen dienen. Maar we zijn dan over het dobbeltijd om één keer alles helemaal schit te maken. Maar een kwart fotomoment op de Jochthoestritten in Rensemageest waren de laatste scheppen baggerspecie vanuit het water oerhevelen in de keeper. Een geestmer kan hem haast net meer herinneren wanneer de markt voor het laatst uitbagger is. Dat is jaren geleden. Ik ben nu 22, ik denk wel 30 jaar geleden dat het net langer is. Denk ik, ja? Je bent er blij mee dat het skiermaken wordt? Ja. In Veenwouden wie jij dit hier argewaasje hoe het plak werd de bagger dump waar. Ja, nou midden in het dorp, wie wil een beetje onderaan van het dorp, maar wel tussen de huizen. En ik snap best wel dat de mensen daar zich ook verbazen op zijn minst dat dat zo dien waard. Vooral omdat er net ook communiceerd wordt. Want je hebben nou ook al, sorry zijn dat je een omwennende, want ja, je kent er nou ook net in te drijven van al je wijschappen, lijkt het mij. Nee, er zijn goede contacten west mij een aantal omwenden. En wat er eigenlijk gebeurt is dat de ondernemer vanuit een door zo'n iets eigen punt, en dat wie hartstikke positief bedoeld, hier zijn van de bagger die daar lokaal vrijkomt en die het skin is, die willen we op dat perceel zo vol mogelijk verwerken. Het waterbeheer wordt na deze skiermaakactie oerdroegen aan het waterschip.